Welkom bij Volle Power Entertainment. Ben jij op zoek naar een middag- of avondvullend muziekprogramma? Dan bieden wij jou de oplossing. De Volle Power Mega Tour. Bij ons boekt u met 1 telefoontje of mail minimaal 3 live artiesten, een DJ entertainer, inclusief geluidsinstallatie voor een superprijs. Wil jij sfeer, gezelligheid, dans of feestmuziek op camping, braderie, tentfeest, zaal of café? Kijk dan snel op onze Facebookpagina Volle Power Entertainment voor alle informatie. Ben jij een enthousiaste artiest en spreekt dit je aan? Meld je dan aan bij Volle Power Entertainment op onze Facebook-site. Tot snel!